Voorlopig zijn ze nog helemaal niks aan het doen. Dus... Even nummer 1 programmeren. Ja, dat weet je. Ik ben een keer erbij gekomen. Ik kijk nog even mee. Ik moet even een model volgen. Ja, doe het. Ga niet. Doei. Ja, en anders zag het blaadje mee. Ja, even. Oké, even. Maar het kanaal weet je, hè? Kanaal lang. Ja, hier gewoon. Ja, ja. Als je het winkelcentrum hebt, dat is het niet zo. Bij ons is bij Vestingdagen Hellevoetsluis aan het weten. Ja, is er weer. Ik kan een instructie krijgen, alles is bij ons mee.
Ini baik.
toen plannen. Dus net na de oorlog komt er toch ook een meteoriet te rijden, zo op de meeste staan. Ja, ja. En gewoon graag genoeg. Nou, dit is allemaal uit de fabrika. Toen het geautomatiseerd werd, toen is het uiteindelijk gedaan met de daar waar je dus ook oké. En daar staat het gekomen. Ja, Bij de Helder. Ja, bij de Helder. Ja. Ja, de museum. Dit is bij de Horstenbosse Zeewering. Dus je kan daar gaan op de zeewering. Ongelooflijk. Ja. En mensen weten nooit hoe die dingen pakken. Ja. Koninklijke kippen. Ja. En je weet dat een kip een ei legt, wat die doet, hè? Dat het dood ging.
Doei.